Welkom bij de nieuwe weekuitzending van Kikker TV. Er staat weer een hoop op onze agenda van de week. We zijn op bezoek geweest bij de Edelsmid in Zuidzande. We hebben voorgelezen in de Sint-Bavo school in Oostburg. En de audities van de Bonte Avond van het Swingcollege, die zijn ook van start gegaan. Maar nu eerst even iets gezonds. Hallo, wij gaan vandaag doen hoe snij je een citroen. Hé, het rijmt. Ja, inderdaad. En daar heb je natuurlijk voor nodig. Een citroen, een mes en een snijbalk. Je moet altijd zorgen dat je mes goed schoon is. Je wil natuurlijk geen vieze stukjes citroen. Dan zet je het mes er snel in. Ga ik nog eens doorsnijden? En dan, ja, we gaan het proberen. Doe je zo. En dan neem je een half. Lekker! Het is alweer een tijdje 2014. Onze kikkerkids vroegen zich af wat mensen nou eigenlijk verwachten van dit jaar. Zij gingen op pad om hun te ondervragen. Welkom bij Kikker TV. In dit filmpje gaan we mensen vragen wat ze verwachten van 2014. Wat verwacht u van 2014? Van 2014? Niet veel goeds. Dus het wordt minder goed als 2013? Dan 2013. Waarom? Omdat dat al te vlug verandert. Niet in de goede zin. Oh, maar gaat u wel wat leuks doen in 2014? Ja, als dat kan, gaan we wel leuks doen, ja, als dat kan. Dan moeten we nog afwachten. Heeft u al plannen? Plannen, elke dag plannen. En wat dan? Ja, van het leven genieten. Ja. Zolang het mogelijk is, gaan we van het leven genieten. Wat gaat u allemaal doen in 2014? Lol maken met vrienden en voor de rest weet ik het nog niet echt. Wat ga je allemaal doen in 2014? Ik denk naar Frankrijk. Ik denk gaan zwemmen morgen. En dan de andere donderdag ga ik weer gaan zwemmen. Maar ik zit bijna aan het diplomabad. En ja, ik weet niet wat ik verder had doen. En vind je het wel leuk bij zwemles? Ja. Dit was het dan weer. Tot de volgende keer. Doei! Hebben jullie je ook altijd afgevraagd waar al dat goud en zilver nou precies vandaan komt? Nou, wij ook. Dus wij gingen even op onderzoek uit. Vandaag gaan we achter de deur kijken bij Filon Door. Wie bent u? Ik ben Floris Pijper. En bent u zilver of goudsmid? Eigenlijk zijn wij het allebei. En ik zeg wij omdat ik het samen met mijn vriendin doe hier. Een goudsmid maakt sieraden. In zilver en in goud. En een zilversmid maakt objecten. Dus vazen, bekers, bestekken. Dat maakt de zilversmid. En de goudsmid maakt de sieraden. En we hebben allebei beide opleidingen gedaan. En wanneer bent u hiermee begonnen? Wij zitten hier nu bijna 10 jaar. Werk je in opdracht of bedenk je zelf iets? Bijna alles wat wij doen is in opdracht. Dus soms komen klanten zelf met een idee. Heel vaak maakt Alet ontwerpen voor de klant. En als ze tijd over heeft, of als ik tijd over heb, dan maken we zelf nog iets. Met welke materialen bewerken jullie sieraden of andere dingen zoals vazen of bekers? Het meeste wat wij maken is in goud. En zilver. En heel af en toe gebruiken wij ook metalen zoals titanium en RVS. Maar het grootste gedeelte is goud en zilver. Maar wat bewerk je die dan? Met eigenlijk het grootste gedeelte met eenvoudige gereedschappen zoals hamers, vijlen en zaagjes. En met branders om
je materiaal te smelten of om een bepaalde structuur aan te brengen. En af en toe gebruiken wij ook machines zoals draaibanken, freesbanken, tegenwoordig ook 3D-printers om modellen te printen die we dan later weer afwerken. En wou je eigenlijk altijd al zilversmid worden? Nee, eigenlijk nooit heel bewust. Het is een beetje het toeval ontstaan omdat ik graag iets met mijn handen wilde doen. En hoe lang duurt de opleiding voor zilver- of goudsmid? De opleiding duurt 4 jaar. Oké, we gaan nu een zilveren staafje gieten. Dit zijn allemaal zilveren korreltjes. Dan gaan we hierin gieten, zodat we zo meteen een staafje krijgen, net zoals dit. En daar kunnen we straks weer een ring van maken. Dus dit is een brander van zuurstof en propaan, waardoor je een hele hete vlam krijgt. Dus nu is het puur alleen het propaan en dan doe ik de zuurstof bij. Dan kan je hem gaan smelten. Duurt wel even hoor. Even later. Nu breng ik hem hierbij. Dan ga ik hem in het gaatje gieten. Ja. Wat vind je ervan dat je bij de siersmid in huis mag wonen? Goed zo. Wat maken jullie hier allemaal? Nou, wij maken hier sieraden. Dus dat is voornamelijk ringen, maar ook oorbellen, kettingen, armbanden. Eigenlijk van alles wat de klant wil. En met welke materialen werken jullie? Het meeste werken wij met goud en zilver. Omdat dat heel makkelijk herbruikbaar is. Dus vaak ook in het goud en het zilver van de klant. En soms platina, maar dat is iets kostbaarder. En dan heb je nog titanium en staal. En dat is eigenlijk meer machinewerk. Dus dat is ook meer Floris zijn werkje. Kan je al die metalen ook met iets anders combineren? Sommige dingen kun je wel aan elkaar maken. Zoals goud en zilver kan je best goed combineren. Alleen wordt het vaak niet gedaan omdat het ene vrij kostbaar is en het andere wat minder kostbaar. Maar bijvoorbeeld staal en titanium kan je ook goed combineren met goud. En daar heb je weer speciale technieken voor nodig. Dit was KikkerTV weer voor vandaag. Kom allemaal maar eens langs met je goud. Deze week waren het ook weer audities voor de Bonte Avond op het Zwent College. Wij gingen eens een kijkje nemen bij de kandidaten. Welkom bij KikkerTV. We staan hier op de plek waar dat allemaal gaat plaatsvinden. De Bonte Avond 2014. De audities zijn in volle gang. En KikkerTV ging een kijkje nemen. Jullie hebben net auditie gedaan. Hoe ging het? Het ging goed, het ging een beetje als de vorige keer, zeker. Ja, vind ik wel lekker. Ja. Mooi. Denken jullie dat jullie door zijn? Ik weet eigenlijk niet, ik hoop het natuurlijk wel, maar... Ja, ik hoop het ook. Ik weet niet wat de jury ervan vindt, maar ik vond het wel goed.
jullie doorgaan, ga je dan nog veel veranderen aan jullie act? Ze hebben wel gevraagd of jullie moesten inkorten, dus misschien een beetje. Ja, het nummer was iets te lang. Waar laten jullie dan precies op als juryleden? Of ze contact met ons maken. Of dat ze Goed zijn. Ja. Gewoon of ze mooie dingen laten zien. Jij hebt net auditie gedaan. Hoe ging het? Volgens mij wel goed. Wat ga je precies doen? Piano spelen. Heb je een bepaald nummer of Ja. blad? Bill Schuster's Breakout uit de soundtrack van Madagaskar. Nou, ik dacht eerst eraan om iets klassieks te spelen, maar ik had gemerkt dat heel veel kinderen heel snel de associatie tussen piano en klassieke muziek legden. En dat vond ik eigenlijk een beetje een heel groot vooroordeel. Dus daarom heb ik iets gekozen wat niet klassiek is. Hij vond het een beetje te nerderig. Nee, dat ook niet. Maar kijk, nee, kijk, ik merk dat als kinderen weten dat ik piano speel, dat ze dan heel snel denken dat ik alleen maar van klassieke muziek hou. Dus je wilt eigenlijk laten zien dat het veel meer inzicht heeft. Ja, Nou, daarom heb ik voor dit nummer gekozen. Dus denk je dat je door bent? Ik denk het wel. Ja, heb je er een goed gevoel over? Ja, hij ging heel erg goed. Prima, wij zijn van Kunstbende. Kunstbende is een wedstrijd voor jong creatief talent van 13 tot en met 18 jaar. En we zijn uitgenodigd om bij de audities aanwezig te zijn. Om te kijken of er talent is en of er jongeren zijn die mee willen doen aan Kunstbende. En denkt u dat er nu heel goed talent bij zit bij deze audities? Ja, dat denk ik wel. Ja, we hebben best wel veel voorbij zien komen, dus ik moet het ook even weer verwerken. Maar ik vind het altijd wel mooi als mensen gewoon op het podium durven te staan en niet voor publiek willen doen. Ik vind dat je dan al wel talent hebt. Hoe gingen jullie audities? Ja, vrij goed. Denken jullie dat jullie door zijn? Ja, dat denk ik. Ja, hoop ik wel. Ja, denk ik, ja. We hopen het. Gaan jullie nog veel oefenen? 1 keer in de week. Dat moet wel eigenlijk. Ja, 1 keer in de week. Gewoon tijdens de repetitie van Kies en Co gaan we oefenen. Dus.
De Kikkerkids vonden het erg onduidelijk wat er nou eigenlijk voor ongeluk op de veerboot gebeurd was. Zij maakten hierover een stelling deze week. Hey, je zit op mijn plaats. Afgelopen maandag is er op de boot tussen Breskens en Vlissingen een man overboord geduwd, gevallen of gesprongen. Wij vinden het heel onduidelijk. Daar gaat onze stelling deze week over. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind het ook heel raar. Hoe iemand zomaar van de veerboot af kan vallen. Dus ik vroeg me ook al af, ik hoorde toevallig op de radio en dacht van, hé, wat vreemd. Dus ja, ik vind het ook raar. Misschien is hij wel geduwd. Denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? Ja, ik weet het niet zo goed, want ik ben nog niet eerder op de veerboot geweest. Dan ga ik nu, morgen toevallig ga ik daarop. En dan zal ik het met eigen ogen gaan bekijken. Of het wel veilig genoeg is, of er goed hekken omheen zitten en zo. Oké, dankjewel. Ik vind het hetzelfde. En waarom? Ja, ze vertellen niet echt iets meer over. Denk je dat er dingen aan gedaan kunnen worden? Denk je dat daar dingen aan gedaan kunnen worden? Ik denk het niet. Denk je dat de veiligheid beter komt? Denk je dat de veiligheid beter komt? Ik denk het wel, ja. Oké, dankjewel. De kikkerstelling van deze week is: wij vinden het heel raar wat er gebeurd is op de veerboot maandag. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik heel erg. Ja. Dus ja, ik weet niet, ja, wat of die man, ja, zou die veel problemen gekregen of zo? Of zou er iets anders gebeurd zijn? Wat vindt u van de veiligheid op de boot? Ik dacht dat dat wel goed is. Ja. We vinden het heel onduidelijk van het ongeluk afgelopen maandag op de boot. Wat vindt u daarvan? Ja, ik heb het eigenlijk niet zo heel erg gevolgd. Ik heb het wel in het nieuws gehoord dat er iemand is gesprongen of een ongeluk heeft gehad. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat dat nog een beetje onduidelijk is. Want misschien weet de familie zelf nog niet van die meneer of mevrouw, ik weet niet, meneer, wat of er aan de hand is. En dan is het natuurlijk een beetje vreemd als je dat wel al allemaal op televisie vertelt. Want dat zijn eigenlijk privéomstandigheden soms. Dus denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? Nee, dat denk ik eigenlijk niet. Nee. Tenminste, ik heb mezelf nooit onveilig gevoeld. En ik denk dat er genoeg veiligheidsvoorzorgsmaatregelen genomen zijn. Dus ik denk niet aan de veiligheid. Oké, dankjewel voor dit interview. Wij vinden het erg onduidelijk over het ongeluk met de veerboot. Wat vindt u hiervan? Nou, wat ik gelezen heb in de krant, weet ik eigenlijk inderdaad ook niet zoveel meer hoe het gebeurd is. Maar ik denk zelf dat er pas meer duidelijkheid gegeven wordt wanneer ze echt weten hoe het gebeurd is. Dus ze kunnen niet meer schrijven dan ze weten, denk ik, op dit moment. Denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? Dat kan ik zo niet beoordelen. Ik vind hem veilig, maar ik weet niet of hij voldoet aan de veiligheidsnormen. Dat weet ik niet. Oké, dank u wel voor dit interview. Krokodil. Als je je afvraagt waarom ik dat net zo zei, dan moet je even naar het volgende filmpje kijken. Hallo, wij gaan vandaag kijken bij het ontbijten en voorlezen op de Sembavo school. Wie ben jij? Ik ben Krokodil. En vind je het leuk dat het verhaal over jou gaat? Ik vind het erg spannend. Ik ben ook benieuwd wat er allemaal gebeurt. Weet je het zelf nog niet?
Ik heb geen idee, ik weet wel dat het over mij gaat. Wat vindt u ervan dat het voorlezen-ontbijt gehouden wordt? Ik vind het wel speciaal. Het is heel iets anders dan andere dagen. De burgemeester heeft voorgelezen uit een boekje. En er wordt gegeten. En waar ging het boek over? Het boek ging over een krokodil. Die een beetje alleen was. Maar op het laatst vond hij toch nog zijn medevriend, krokodil. En leest u zelf ook veel? Ik lees zelf redelijk veel, ja. Veel boeken over de voetbal. En als ik voor moet lezen in de kleuterklas, dan lees ik ook natuurlijk kleuterboeken voor. Vond je het een leuk boek? Ja. En waarover ging het boek? Over krokodil. En wat deed hij dan? Laat schrikken. Dat is toch niet zo heel leuk? Waarom liet hij dan de andere dieren schrikken? Want dat vond hij leuk. Had hij dan niemand om mee te spelen? Nee. En weet je ook wie het boek heeft voorgelezen? De burgemeester. Die was een beetje verdrietig, want die had niemand om mee te spelen. Krokodil wordt iemand steeds dichterbij. Wie bent u? Ik ben Annemiek Jette en ik ben de burgemeester van Sluis. En wat doet u hier? Ik kom voorlezen voor de kinderen, voor de kleuters van de Sint-Bavo-school. En uit welk boek wordt er voorgelezen? Nou, dat is een heel mooi boek. Ik zal het even laten zien. Dat heet Krokodil. En dat boek heeft een prijs gewonnen als mooiste prentenboek van 2014. Heel mooi boek. En waar gaat het boek over? Nou ja, het zal niet verbazen. Het gaat over een krokodil. En een krokodil die eigenlijk een beetje op zoek is naar wat vriendjes. En dat lukt niet echt, want als krokodil ben je natuurlijk niet zo in trek als vriendje. Maar het gaat hem uiteindelijk lukken. Ik zal het niet verklappen. Wat vindt u ervan dat het voorlezen-ontbijt gehouden wordt? Nou, dat is heel goed natuurlijk om het voorlezen te stimuleren. En dat de kinderen leren dat ze moeten ontbijten, want dat vergeten ze vaak. Dus daarom is het zo goed. En zijn de kinderen ook enthousiast over? Nou, ik heb ze net even gesproken natuurlijk al in de klas. Dus ze vonden het hartstikke leuk. En ze vinden het ook leuk dat ze nu ontbijt krijgen. Al vinden ze het ook wel spannend. Hele kleine kindjes die nog maar net op school zitten, die hebben zoiets, ik moet in mijn pyjama naar school. En dat vinden ze dan toch wel eng. En ook van, wat krijgen we dan te eten? Dus dat vonden ze allemaal wel heel erg spannend. Dit was Kikkie TV. Bedankt voor het kijken. En we hebben lekker gegeten hoor. Dit was het weer voor deze week. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en tot de volgende keer.